Rood, geel en groen is de kleur van vasteloven. Rood, geel en groen, is de overal. We hebben hier te maken met een zeer bijzondere prins. Lol en plezier van de morgen tot de oven. Niet vanwege zijn aanstekelijke enthousiasme en energie, Goed, geel en groen is de kleur van carnaval. Hallo! maar vanwege het feit dat hij al 33 jaar de prins van Elkerade is. En dat is hem. Ik ben prins Roger de 33ste. De 33ste? De 33ste, ja. Van, ja, vroeger was dat een café daar. En ja, daar word dan het dorpje hier, word ik dan caféprins. De Kroos Alaaf! In 1993 werd de droom van Roger werkelijkheid. Maar doordat de eigenaar van zijn stamkroeg 6 maanden later met pensioen ging en er geen opvolger was, heeft hij dus nooit kunnen aftreden. Het is hilarisch, het is superleuk. Ja. Het blijft toch prins, je blijft toch, ja, blijft toch immer, zal ik maar zeggen. Ja. Zeker in mijn geval. Maar ik denk ook wel als prins en een keer prins bent geweest, dan Ja, dat was nog steeds herkend, hè? werd ze nog steeds herkend. Ja. Dus ja. Ja, wie zeggen, want ze ene keer prins bent geweest, dan blies ze toch immer aan denken. En ja, zeker, want ze een jaar prins bent, is dat helemaal hilarisch. Ja, 3, 2, 1. Ik heb een prins in de schroot, een prins in de schroot. Het 3 keer 11-jarig jubileum gaat prins Roger de 33ste noodgedwongen in Wielree vieren, omdat er nog steeds geen café in Elkerade is. Ah, Maar dat vindt hij helemaal niet erg, want hij is en blijft de langzittende prins van Limburg. Allah, allemaal, Allah. Dag mevrouw. Voor altijd een eeuwig prins. Ja. Dat is toch een droom? Absoluut, dus eenmaal prinsen zie je. En ik doe het al 33 jaar, dus dat is ook maar één keer, maar wel een lange ene keer. Ja. Nou, op naar 4 keer 11. Op naar 4 keer 11. Alaaf!